Deze week zijn de examens begonnen op het Swing College. De eerste examens zijn gemaakt. Wij gaan de leerlingen vragen wat ze ervan vonden. Hoe vind jij van de examens vandaag? Ja, het ging wel redelijk. We hadden Nederlands. Ja, wij als VO-klas dan. En ja, gewoon het was vrij het was niet echt heel lang, zeg maar. Dus het was op zich wel te doen. Nou, het was dan een tekst en een zelf samenvatting maken. Maar het was wel te doen. Hoe vonden jullie het gaan? Ja, voor het eerste examen ging het wel goed. Ja, ik heb eigenlijk echt geen idee. Welke vak hadden jullie? Frans. Ja, Frans. Ging het lekker? Ja, Ja, op zich wel. we hebben al onze tijd gebruikt, dus Ja. het ging wel. Welke vragen waren er ongeveer een beetje? Ja, het waren eigenlijk examenteksten. Ja, Dus ja, gewoon. je moest gewoon examens die teksten maken. En dan, dan worden er gewoon allemaal vragen gesteld over die teksten. Hoe vonden jullie het gaan? Bij mij ging het wel. Ja, het ging wel goed. Het waren wel veel vragen, maar het ging wel goed. En wat voor examen hadden jullie? Frans. Wat voor vragen konden er allemaal? Ja, gewoon over de tekst. Ja, Sommige over was de vragen in het tekst. Frans, andere keer waren het vragen in het Nederlands. En Dus met dat was, keuze en open vragen. Ja, een beetje van alles wat eigenlijk. Vond je het goed gaan? Ja, Ja, hoor. Was je gevoel wel? Ja, ik denk wel dat het voldoende wordt. hoop het. Ja. Hoe zijn de examens gegaan? Nou, de eerste wel goed volgens mij. Ging het lekker? Ja, ik geloof wel, ja. Wat voor examen had je? Frans. Wat voor vragen waren er nog? Ja, meeste een paar open vragen en verder allemaal gesloten vragen. Hoe vond je de examen gaan? Ik vond het wel redelijk goed gaan. Het viel goed mee eigenlijk. Had je er genoeg tijd voor? Ja, ik was eigenlijk al 3 kwartier voor tijd klaar, maar ik heb nog een kwartiertje even niks zitten doen. Was je er zenuwachtig voor? Of? Ja, maar eigenlijk achteraf gezien had ik niet echt zenuwachtig moeten zijn. Hoe vond je de examen gaan? Voor mijn gevoel ging het goed. Ik heb voldoende tijd gehad, dus prima. Beetje zenuwachtig geweest of? Nou, eigenlijk niet. Ik heb examens al een keer gedaan 2 jaar geleden, dus ik wist hoe alles ging gaan, dus niet echt eigenlijk.